Als je werk je in Word of PowerPoint of Excel, en dat zijn programma's die nogal wat mensen kunnen gebruiken op hun professionele werk, dan maak je wel eens een flater in jouw tekst. Nou, dan krijg je daar vaak alternatieven voor in het Nederlands, hoe je dingen wil spellen matten. En wat wij nou willen is dat er ook een alternatief voor de Frieske flater komt. Dus als je in het Fries iets optikken, maar dat gaat net helemaal goed, dat je dan een alternatief zoekt. Hoe zie je dat aanpakken? Dat houdt in dat de Germa de Frieske Academie en Microsoft een heel groot bestaan maken wordt, 290.000 woorden, in het Fries, hoe je die scrollen, matten. Die wordt invierd in dat Microsoft-programma, is heel technisch, maar ik heel taalkundig, want het maakt wel goed. Zodat uiteindelijk mensen die ik Fries gebruiken willen in de professionele setting, net meer bang hoeven te wijzen voor de flaterke, want het programma helpt hem eruit. Ja, daarmee wil je meer mensen natuurlijk aan het Fries scroeven krijgen, want dat is vaak een drompel. 290.000 woorden. Is dat haast alles? Of hij wat maar zwaar kiezen op deze manier? Waarom dat aantal? Nou, het is net haast alles, want een taal is vol omvangrijker. Maar dit zijn wel de woorden die het meest gebruikt worden in die professionele setting. Dus als je ook bijvoorbeeld internet op het Fries schrijven willen, dan krijg je dus als alternatief internet, maar een Y. Dat soort professionele woorden, of peteer, dat is best wel een formeel woord dat je vaker in je werk gebruikt dan misschien in je normale libben. Dat soort woorden is die 290.000. En wanneer zou dit dan operatief wezen kennen? Je begint eerst maar een proef. Ja, wij willen zien hoe dit werkt in de praktijk. Dus dat er net een crash van het programma is of iets dergelijks. En we willen dit uiterlijk van de simmer regeld hebben. Dus dat mensen in het professions en bij de Frieske Academie zo'n programma draaien kunnen, er mooi werkje kunnen. En dan willen wij zien, werkt dit in de technische, maar ook in de taalkundige zin. En wanneer kunnen wij als consument je gebruik van maatje, hoop je ook? Als dit dus werkt, vrij vlot daarna. Microsoft zit er heel open voor. Die zei, wij willen ervan dat ze volle mogelijk van uw computerprogramma's toch meest gebruikt worden kunnen op een manier die het dichtst bij ons zit. Friesk is dat in uw geval. Ze hebben uw type wel nodig voor al die woorden. Ja, want dat weten ze daar in Silicon Valley net, hoogd ik net, weten wij wel. Ja, zodat misschien dit hier al mensen het zelfs gebruiken kunnen achter de pc of op de laptop in haar werk. Dat is één ding. Je hebt zelf ook Apple, die werkt het weer oors. Zie je hem daar ook nog mee aan de slag? Ja, wees Apple matter ik efterom. We beginnen met Microsoft. Ik omdat die er voor ierpes doen om dit te gerne maar eens op te pakken. En het toch een programma is dat verschrikkelijk volle broekt wordt. Word bijvoorbeeld of PowerPoint. Maar ja, het Apple-legioen is haast net lietser. Dus als je zinvol een taal libjend houden willen in het digitale omjouwing, dan mat Apple er efterom. Dit kost je hem zo'n €40.000. Apple nog eens een keer dat bedrag, schat ik zien, dat is goed bestegen. Ja, wist wij hebben in het raam van het Deltaplan Fries Gild, waar de steden hadden ik om vregen per moosje. Dus kofkelien dat de digitale omjouwing van een taal wichtig is. Ja, en de sjos dat als de 21ste eeuw als taal vol betrouwen in was, dan mast net alleen nog bij het screunen of het sprutsen wut wezen, maar dan mast ik bij het digitale wut komen.